Ja, het is een gecenselet. Ja, hij had er gewoon bij. Ja, boetje maar even mooi. Oh, goed zo. Goed zo. Nou. Goed zo. Goed zo. 22 jaar en dan Sabuatsi, hè? Prachtig toch? Dat is een heel kerel, hè? Ja. Hij is nog zo fris als een nutje. Hij is net de jongste. Hij is net de jongste meer, nee. Nou, zo zei ze de oudste die daar op een keuring verschijnt. Alle jaren in de Westen. Alle jaren een eerste premie gewonnen. En had ik op één keer had er altijd mijn kampioenskeuring. Ja, boetje maar even mooi. Kom maar. Je kent hem wel eindeloos naar Jasper Sjen, hè? Ja, dat vergeet nooit. Het is haast je ben. Haast je bij, je bent er maar gedeeltelijk mee opgegroeid. Ja, hoe oud wie ik? Ja, van jongs af aan doe wie hij altijd al in mijn leven, zeg maar. Hij is echt wel een heel groot deel daarvan West. Ja. Zo. En hoe vaak ries nou, Marjan? Ik riet hem zo'n 3 keer in de week. Hoeveel heel op dit stuit? Nou, er ben nou Liets en Greut aan Liets 30. Ja. Dat is aardig wat. Ja, we hebben maar al even hinderverzwaring. Ja, de keuring eigenlijk, de eerste keuring, dat is dan wel de dag van het jaar. Is dat dan ook heel spannend voor die of hoe mag dat zien? De onloper heen eigenlijk helemaal net. Maar zodra hij dan in de baan komt, ja, dan krijg ik altijd wel even, dan slaat mijn hart altijd wel even een keer door. Ja, hè? Ja, dan krijg ik toch echt wel piekervel. Maar dat komt ook wel door de reactie van het publiek. Elke keer wordt dan al heel erg enthousiast. Begint zijn namen te roepen. En dan in één komt er daar de baan binnen. En dan zijn al die mensen die roepen dan in één ding hinder zijn namen. En het volk stiert dan weer op de banken. Voor Jasper. Hij stiert hier altijd dan zo lekker in zijn box gewoon te wijzen. En dan is er niet een superster. Ja, want in de Hiersterbrod is Jasper echt wel een fenomeen, hè? Ja, hij is heer en meester, zo kan het wel zeggen. Ja, ik denk dat er haast misschien, ja, het is wat eigenwijs zijn, maar net een hinder is die het Saffele naar Kommeling niet zo'n kwaliteit presteert had. Hij weet wanneer hij optreden moet. Zodra hij weet, er staat een camera op mij richten, dan komt het kapje erop en dan weet hij precies hoe hij een show moet. En als het klaar is, dan jouwt hij zich del, komt hij weer in de rust. En mist hem dan ik? Want hij gaat nou haast fit, hè? Voor een paar weken is maar voor de training. Hoe mist hem dan ik echt? Ja, het is toch een lege box die je dan moet joggen. En er zit alles wat in. Ja. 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 Dan ben ik altijd wel blij dat het thuis komt. Ja, het is een gecenselet.
ja, hij had er gewoon bij. En naast dat het dan weer voortgaat, ja, dan missen we hem wel weer eventjes. Ja? Ja. Er is wel eens graafwild binnen, ja. Het heel nooit wel? Nou, we hebben wel zo'n trekken in West. Maar ja, dan zien we hem nooit weer terug. En nou genieten we nog alle dagen ervan. Nou, mocht Jasper nog eens even walsen, zijn heren. Het volk op de banken. Ik nog even staan. Hij kan ik wel weer voor een verrassingspartje op een hiestkeuring. Nou, misschien wel. Misschien wel, ja. Ja, misschien wel. Ja. En ik hoop dat er een heel grote meesten wegwarm op de banken staan. Ja. Want dat doet je echt. Dan krijg je gewoon de trend waarin eigen dat de mensen zo'n grote Jasper-fans binnen.